Ik ben Jaak Navius, hotelmanager van Hotel Asteria. We hebben de afgelopen 2 weken behoorlijk verbouwd aan de voorzijde. Dus onze brasserie en restaurant heeft een compleet nieuwe facelift gekregen. Alles is eruit gegaan en alles is compleet vernieuwd. Onze brasserie heeft een hele nieuwe look gekregen. En zoals u ook ziet is ons restaurant ook totaal vernieuwd. Heel veel licht, weer een beetje moderner gemaakt. Wat ook een opmerkelijk nieuw dingetje in ons restaurant is een stukje live cooking wat we gaan doen tijdens onze brunches. Onze kok maakt wel leuke dingetjes. En ook onze brunches voor de Pasen die komen er weer aan. Bijzonder dit jaar is dat we ook een buffet hebben met live muziek, dus waarop gedanst kan worden. Dat is natuurlijk in de avonduren op eerste paasdag met de muziek van No Exit. En natuurlijk kunt u beide dagen komen brunchen en ook het familiebuffet hebben we op eerste paasdag.